Hey, ik heb Snake Bay Game. Welkom bij een nieuwe episode van Minecraft Let's Build. En ik ben net naar de wild gegaan en het regende alweer. En ik dacht, hier moeten we iets aan doen. En dus toen bedacht ik dat we een klok moeten maken. Een simpele hopperklok. Want kijk, de bliksem slaat nu ook in. Dat is heel erg vervelend. Ik doe zo en er komt steeds een signaal. En dan doe ik hier weather clear. Dus iets sneller dan elke seconde of zo wordt het weer veranderd naar clear. Dus helder. Dus dat lijkt me goed. En het leuke van dit is, dus kijk, als ik hier... dan moet ik deze even uitzetten. En als ik dan time set 14.000 doe, dat het nacht wordt, dan zie je dat dit ook geen lighting updates veroorzaakt. Geloof ik. Ja, want hier komen die lighting updates... van die glowstone, geloof ik, die je hier ziet. Dus deze klok veroorzaakt geen lighting updates, dus geen lag, geloof ik, zo ongeveer. Dus ja, ik denk dat het gewoon handig is voor nu dat het niet gaat regenen. Oké, maar in deze episode wil ik verder aan het plein, het centrum van de stad. En ik wil het ook een beetje anders doen dan normaal misschien. Ja, ik ben toch niet echt tevreden over dit gebouw. Ik ga denk ik opnieuw beginnen. En ik ga zeg maar steeds een beetje bouwen. En dan laat ik het aan jullie zien. Want ik merk dat als ik brouw en... brouw? Zie je, daar heb je het al. Als ik praat en bouw tegelijk... Dan bouw ik iets minder goed, zeg maar. Omdat ik dan bezig ben met praten in plaats van me concentreren op wat ik bouw. Dus ik denk dat het misschien beter is om gewoon off-camera, iets meer off-camera te bouwen. En dan steeds na elke stap aan jullie te laten zien hoe het eruit ziet. Oké, ik ben nu begonnen aan een huis wat er misschien wat normaler uitziet dan het oude. Want het zag er een beetje vreemd uit. En ik ga dus zeg maar hier gewoon ook wat doen. En ja, de binnenkant maakt me niet zo heel veel uit. Want daar gaan we toch niet echt naar kijken of zo. Ja, ik ga nog wel een niveau hoger. En dan... Oké, dus hier komen ramen. En dan... Zeg maar, het wordt net als het vissershutje... die boom staan er nu voor. Dat je nog een bovenverdieping hebt die wat breder is dan de onderverdieping. Ja, want dat ziet er wel goed uit. En dan past het ook bij het vissershuisje. Oké, ik heb wat stairs aan de buitenkant toegevoegd. Dat ziet er wel beter uit, denk ik. Want als je het zo hebt, dan heb je zo die pilaren recht in de grond. Dat ziet er niet zo goed uit, vind ik. Dus dan ga ik nu aan de tweede verdieping werken. Oké, ik ben nu begonnen aan de pilaren van de tweede verdieping. En zoals je kan zien heb ik hier slabs. En dan heb ik hier bij de hoekjes heb ik stairs. Zodat er echt uitziet alsof die pilaren goed worden ondersteund. Je ziet dat, ja, dan zie je zo'n extra balk. Als je kijkt naar die slabs, heb je hier zo'n extra balk. Dus ja, en het voegt ook meer details toe. En dat ziet er wel beter uit. Want anders is het, ik zal even laten zien hoe het er zonder dat uit zou zien. Ja, dan is het zo plat en saai, weet je wel. Dus zo heb je gewoon meer details en meer, meer structuur, zeg maar. Oké, ik ben nu verder gegaan aan de tweede verdieping. En ja, ik denk dat ik hem zo ongeveer af heb, de tweede verdieping. Misschien ga ik nog wat aan de binnenkant doen, maar dat weet ik niet zeker. Nou, ik wil in ieder geval wel even de vloer van hout maken. Want anders kijk je door de deur en dan zie je dat gras binnen in een huis. Dat is een beetje vreemd. Dus ja, ik heb hier nog een balk. Dat ziet er wel beter uit dan als je hier hout hebt. Want dan heb je meer, ja, dan heb je meer contrast. Want dit is heel donker en dat is heel licht. Zeg maar. En ja, hier heb je ook een balk. Maar dat is aan de bovenkant. En hier, als je hier een balk aan de bovenkant hebt. Dan gaat het dak er toch overheen. Zo ongeveer dus. Het leek me beter om het aan de onderkant te doen. En ik ga nu gewoon een beetje een standaard dak maken. Net zoals het vissershutje gewoon. Dat het van twee kanten naar boven gaat. En ik ga denk ik, ja, ik ga hier beginnen, maar misschien een ander materiaal. Misschien net als het vissershutje spruce wood, maar misschien kunnen we ook gewoon iets heel anders, zoals stone bricks. Stone brick stairs dan. Laten we even kijken naar dat, want ja, dan heb je wel een ander materiaal. Nou ja, het is ook gebruikt bij het, op het plein. Als pad, zeg maar, op het plein. Ik denk dat dit er wel goed uit gaat zien met stone bricks. Dus ik ga even het hele dak bouwen en dan
Kijk hoe het eruit ziet. Oké, dat is het eerste gebouw in het centrum. Ja, ik denk dat ik er wel zo ongeveer klaar mee ben. Dus ja, hier zie je dat ik hier stairs heb geplaatst en dan gaat de muur een stuk naar achteren. Want ik vond dat het, ja, als je hier die muur hebt, is het weer zo plat. Dus daarom heb ik dat gedaan, gewoon hier een stair, zo. En dan heb je hier die muur een beetje naar achteren. En ik denk niet dat er nog een raam moet. Nu wil ik de verlichting doen. Waarschijnlijk weer met vensters en torches. Dus aan de binnenkant en ook een beetje aan de buitenkant. Bijvoorbeeld bij de deur is wel belangrijk. Dan doe ik gewoon zo aan de beide kanten. En ja, ik ga voor nu nog niet de binnenkant doen. Maar we willen wel gewoon wat licht hebben. Zodat het er goed uitziet. Dus misschien hier in het hoekje. En dan daar ook. En dan hier in alle hoeken. Oké. Dus laten we straks even bekijken hoe het 's nachts is. Dan moet ik deze weer uitzetten. Het apparaat dat het altijd dag maakt. Time set 14.000. En ja, oké, dat is zeker wel goed verlicht. Ja, oké, dat is wel goed, denk ik. Ik zet deze weer aan. En nu ga ik nog even aan het tweede huisje beginnen. Oké, ik zag dat hier het terrein een beetje naar beneden gaat. En ik wil denk ik hier wat bouwen. Dus dan moeten we eerst een pad naar beneden bouwen. Ja, ik ga wel wat slabs gebruiken. Dus we hebben deze slabs. En ja, dat zijn gewoon de slabs die we gaan gebruiken. Want we hebben geen mossy slabs. En geen. Ja, we hebben wel stone slabs. Maar die hebben een andere texture dan het normale stone. Dus ja, het wordt wel best wel breed. Want het is alsnog het centrum van de stad. En dan gaan we hier weer met die willekeurige blokjes. Dus ja, dat lijkt me goed. En we moeten ook nog een soort van straat dan downs hebben of zo, denk ik. Okay, dus ja, ik doe gewoon. Ik doe niet volgens een patroon of zo. Ik doe gewoon een beetje willekeurige blokjes. Zodat het er goed uitziet. Ja, alsof het een oud pad is. En hier wordt het zeg maar wat breder misschien. Ja, hier wordt het misschien. Wordt het breder? Komen hier meerdere huizen? Ik denk het niet. Dus laten we voor nu maar niet breder maken. Dat deed ik even automatisch eigenlijk. Even kijken, dus hier komt nog iets. En dan zo. Ziet er een beetje vreemd uit. Doe ik iets verkeerd? Moet het zo zijn? Denk het. Oké. Nou, het ziet er een beetje vreemd uit op een of andere manier. Dus ja, het moet wel breder dan dit, zeker weten. Ja. Nou, dit lijkt me goed. Ik maak even het pad wat verder en dan gaan we hier een huis bouwen. Oké, ik heb hier het pad dus uitgebreid. Ik heb weer overal een beetje gras tussen gedaan. Ja, dus het is gewoon een grasblok met tall grass. Ja, dus net zoals op het plein. Ja, het ziet er beter uit, denk ik. En ik ga hier zeg maar een wat kleiner huisje bouwen. En ik wil ook een puntdak proberen. Want dat heb ik nog niet gedaan in deze wereld. En dat lijkt me wel leuk om te zien hoe dat eruit ziet. Dus ik ga nu even off-camera beginnen. En dan later kan jullie de vooruitgang zien. Oké, ik heb dus een soort van L-vorm gemaakt. En ja, ik ben niet echt tevreden over dit gedeelte met die glassteens en zo. Ja, ik dacht dat er wel leuk uit ging zien met dit. Dat het hier het dak een beetje plat wordt, zeg maar. Maar ik weet niet zeker wat ik er nou mee moet doen. Want als ik zo hier gewoon hout doe, dan is het een beetje saai, lijkt mij. Of misschien kunnen we die pilaar gewoon wegdoen. En gewoon birchwood plaatsen. Dus even kijken hoe dat eruit zou zien. Ja, ik wil zeg maar een huis maken met één verdieping. Want al die andere huizen hadden twee verdiepingen. En dit huis is dan misschien gewoon wat breder. Maar ja, ik vind dit er ook niet echt goed uitzien. Oh, wat moeten we hiermee doen? Wat moeten we met het kleine stukje doen? Misschien moeten we het gewoon weglaten als het niet lukt.
Als jullie nog ideeën hebben, laat ze achter, want ik weet niet zeker wat ik hiermee moet doen. Oké. Nou ja, ik denk dat ik maar gewoon verder ga aan dit deel van het huis. Oké, ik heb de vorm van het dak een beetje... ik heb de vorm van het dak alvast gebouwd. Het is, ja, het gaat nu dus zeg maar helemaal rond. Dus het wordt een punt dak. En ik heb hier wat meer slabs toegevoegd. En ik ben er nu wel iets meer tevreden over. Deze koe gaat hier blijkbaar wonen. Ik was nog... Kijk, als ik zo doe, dan is het weer zo groot. Weet je wel, dan is het te groot. Dus ik dacht, misschien kunnen we hier lampen toevoegen. Jack-o'-lanterns, redstone lamps. Even alles proberen. Heel glowstone. En misschien iets met torches, ik weet niet. Dus jack-o'-lanterns moeten we er eerst een blok onder hebben. En misschien hier een slab onder, dat je die onderkant niet ziet. Want ja, die is niet echt mooi of zo. Even kijken. Oh, dat is geen... Oh nee, ja, het zijn geen solid blocks. Dus, oh, deze koe staat in de weg. Moet wel een solid block zijn. Misschien, ja, ze staan niet zo ver naar buiten, denk ik. Dus misschien als we dit proberen. Dan zijn ze één blokje meer naar binnen. Dat is wel beter. Maar alsnog hebben we hier een beetje een rare hoeken. En kunnen we dat niet met een... Nee, ik geloof niet dat we dat echt kunnen oplossen met een... cornerster. Ik denk dat ik dat gewoon zo ga doen voor nu. Maar misschien nog wel even jack-o'-lanterns proberen. Want redstone lamps bedoel ik. Want die jack-o'-lanterns zien er niet echt serieus uit. En ja, ik vind dat deze redstone lamps er beter bij passen. Bij de rest van het gebouw. Dus hoe kunnen we de power verbergen van deze lamps? Pak vast even een lever. Misschien een redstone torch. Misschien moeten we daar iets mee doen. Hoe gaan we dit doen? Als je hier... Nee, wacht, want het is geen solid blok. Ik kan het er natuurlijk gewoon op doen. Dat ziet er niet al te best uit. Weet je wat, we kunnen ze ook gewoon uitlaten. Want ja, ik vind als ze uit zijn, past het gewoon heel goed bij die andere kleuren. En dan... Ja, oh wacht, het pad moet trouwens nog doorlopen. Dus pak even al die blokken weer erbij. Ja, zodat het wel verbonden is met de uiteindelijke deur van het huis. Oké, laten we die deur meteen maken. Zo. En gaan we hem zo doen. Of misschien de andere kant op. Even kijken wat er het beste uitziet. Nee. Dan zijn ze veel te ver weg, want dan steekt het te ver uit, denk ik. Dus ik ga gewoon zo. En dan komt er nog een vloer van een ander materiaal in het huis. Oké, maar dat is alweer alles voor deze episode. We hebben dus dit huis gewoon opnieuw gebouwd, deze. En we hebben een begin gemaakt aan dit huis. En ik wil denk ik de volgende episode iets anders gaan doen dan huizen bouwen. Want we zijn nu al... Ja, dit is al de tweede episode dat we hiermee bezig zijn. En ik wil zeg maar niet te lang aan één ding bezig zijn. Want dan wordt het denk ik saai. En ook voor jullie. Als ik de hele tijd met één ding bezig ben. Dus het is leuk om verschillende projecten te hebben waar dan... Om zijn beurt aan een beetje verder mee gaan. Misschien kunnen we nog iets, als het zou kunnen laden, bij de bakker doen en bij de boerderij. al die item frames. Deze boerderij moeten we ook nog verder maken. En ja, die boerderij krijgt binnenkort nog meer farms en ook animal farms. Dus misschien kunnen we daar verder aan gaan. Maar dat is alles voor nu. Tot de volgende episode.